We zitten met een fan. Allee, stop het. Maar ik even uw gsm, wacht hè. Beste mensen, we zitten met een fan. Ik moet u even iets laten zien. We zitten hier in het kot. We hebben net een wedstrijd gedaan tussen Napoli en Frankfurt. En Nicolas de Brabander, dames en heren, is komen werken in dit shirt. Ja. Het shirt van Wesley Song. Ja, goed. Leg dat eens uit aan de mensen. Dat valt niet uit te leggen eigenlijk. Hè. Wat waren dat toe vandaag? Aan het voetballen met? Met mijn zoon. En wat zei uw zoon? Papa, doe eens een voetbaltruitje aan. En welk truitje heb je aangedaan van uw held? Held. Ja, Gert, we moeten het zeggen zoals het is. We moeten ons wel forceren. Amai. Dat voelt heel slecht aan. Kijk eens allemaal. FC Porto. Blauw, al dat blauw. Blauw en wit. Ja, wij gaan wel ons best doen om objectief te zijn, maar ja, als Benficistas is dat hier afzien natuurlijk ook een keer. Ja, niet gaan. We gaan het beste van maken, hè. Oké? Okay? Slecht van eten nog. Ja, slecht van eten. Ja, onze mannen hadden het dus moeilijk in Porto en dan moest de match nog beginnen. Op de vraag of Peter en Gert vreesden voor verlengingen, hebben ze wel een beetje vaag geantwoord. Maar ik denk wel, Gert, als er ergens verlengingen kunnen zijn... Ja, dan kan dat hier. En ik kan er meteen aan toevoegen ook dat onze persoonlijke verlenging al wel geregeld is voor vanavond. Maar dat hoeft dus niet per definitie met voetbal te maken. Kunnen jullie daar om iets mee over zeggen? Of is dat onduidelijk? Nu zijn we heel benieuwd. Nee, dat is, qua informatie is dit voldoende. voor de terugvlucht. Ja, alles voor terugvlucht, hè. Mannen voor onze online rubriek. Ik hoor het. Ja, okay. Nee, zelfs goed. Niet voor terugvluchten. Nee. Potverdorie. Je triggert ons wel. Maar we gaan het nog wel te weten komen, jongens. We hebben nog andere bronnen daar in Porto. Merci, mannen. Tot straks. Het laatste fluitsignaal. Ontgoocheling bij Porto. Geen kwartfinale. Wel voor Simone Inzaghi. En voor Inter. En voor Romelu Lukaku. Porto is uitgeschakeld. Dat vinden wij natuurlijk. Porto is uitgeschakeld. Ja, oké. Okay, we kunnen er ook aan doen. Zijn Gert, hebben wij al ooit een slechtere wedstrijd gezien in deze fase van de Champions League dan die vandaag tussen Inter en Porto? Het is een dieptepunt in de Champions League, denk ik. Wat zat er vandaag eigenlijk allemaal in deze wedstrijd? Wat zat er in? Er zat eigenlijk niks in. Nee. Met zoveel goede spelers, Peter, sorry, dat moet je ook... Maar goed, ja. Matig voetbal met toch veel talent. Ik heb ergens nog zien, als je niet een geweldige doel bent, dat je dan echt voor het resultaat komt, dat snap ik dan nog wel. Maar Porto was gewoon niet goed genoeg om het te ontgrendelen, tenzij in die laatste... Naar Pepe, bal voor de goal, wie kan besluiten? Nee, op de lijn gered toch! Damasso komt, Marcano, hier is Dalemi, oh de bal nu! Nog niet afgelopen, weer voor de goal en weer de lat. Hoe is het mogelijk? Maar wie heeft Inter uiteindelijk toch naar de kwartfinale, de eerste in 12 jaar, getrapt? Dus wat we onthouden over die twee wedstrijden, het is Romelu. Het is Romelu Lukaku, zeer zeker van. Voilà, ze hebben hier nog veel sjaals over, van die lelijke blauw met witte. Die gaan ze aan ons niet kwijtraken. Aan ons, nee. Zelfs gratis nemen wij die niet mee. Nee. Ja, we gaan het hierbij laten en de volgende keer dat wij naar Portugal komen zal het 300 kilometer verderop zijn. En als u zich afvraagt wat die verlengingen waren die al gereserveerd waren, waarover Gert het had voor de uitzendingen die voor enige commotie heeft gezorgd in de studio van Proximus Pix Sports, wel dan kan ik u zeggen dat wij u dat niet gaan zeggen, maar dat we er wel nu gaan aan beginnen. Hé hey Gert? Hela. Hey, komt dat zien? Daag! Maaikes! Ja, we hebben alles geprobeerd, echt waar, maar tevergeefs. Peter en Gert zijn ontsnapt in het nachtleven van Porto en zo blijven die mysterieuze verlengingen voor altijd, helaas, een goed bewaard geheim. We zijn een beetje kinderen in een snoepwinkel vandaag. Hè. Letterlijk en figuurlijk, omdat ik een wereldster ben tegengekomen. Noel Gallagher van Oasis, grote fan van Kevin De Bruyne. Ik nog niet mee op de foto. Nee. Niet van Gallagher, maar van Michael van Baarnen. Wat doet Erling Braut Haaland? En zet hem op voor De Bruyne. Oh, tegen de lat. En in de rebound Erling Braut Haaland.
Grealish, veel effect op die bal. En daar is die derde goal gemaakt. Bernardo Silva en Haaland. De redding op de doellijn. Akanji en Haaland. Daar zijn ze opnieuw in. Haaland met zijn vijfde. Rekent zich rijk, handjevol. De Bruyne! Kevin De Bruyne, 7 tegen 0. Wim, het voelt een beetje raar om het nu over De Bruyne te hebben en niet over Erling Braut Haaland. Hij is helemaal terug, maar misschien wel nooit weg geweest, Kevin De Bruyne. Ja, sommigen vonden al dat hij aan het wegdreemster was na het WK. En ook Guardiola heeft hem op een of andere manier toch geprikkeld. En heeft het bij het rechte eind gehad, want als we vandaag Kevin zagen, zagen we de allerbeste Kevin De Bruyne, die toch het verschil heeft gemaakt. Al is het Haaland die 5 doelpunten maakt, maar Kevin was minstens even belangrijk in het spel van City. Maar wat was nu het leukste van de dag? De snoepjes, Noah Gallagher van Oasis zien, of toch deze 7-0 meemaken? Ik ga dit niet vergeten, want dit is geschiedenis. Niet Gallagher, niet de snoepjes, maar wel Haaland 5 goals. En City dat nu de grote favoriet is. Conclusie, Schade Leipzig, alles is voorbij. En ik hoop toch dat we Duits kunnen spreken uiteindelijk in een finale tegen Bayern München. Ja, en dan toch maar tegen Leipzig. Auf Wiedersehen, auf Wiedersehen. Napoli 3-0 gewonnen, Wesley. Ja. Klasse te sterk, hè. Over de twee matchen 5-0. Tja, uiteindelijk was dat in Frankfurt al het geval. En dan moet je toch wel eerlijk toegeven dat Frankfurt eigenlijk vandaag ook een maatje te klein was. En zelfs eigenlijk geen enkele goede kans heeft afgedwongen. Victor Osimhen was natuurlijk de man in deze match met 2 goals. En vooral Wesley, die eerste. Jij als spits, leg eens uit hoe moeilijk en hoe goed heeft je dat gedaan? Dat is eigenlijk heel moeilijk, vind ik zelf. Een van de moeilijkste kopballen die je hebt. Maar met zijn atletisch vermogen voelde hij dat echt perfect. Ja, toon eens je t-shirt, Wesley. Dan kunnen we zien wat hij eigenlijk een beetje heeft gedaan. Want de vergelijkingen met... Moet ik mijn buikspieren ook nog eens tonen? Dat hoeft niet. Oké. Okay. Hoe? Kijk, toeval bestaat niet. Ik heb Wie is net... dat? Victor Osimhen. Ja. En om af te sluiten, 3 ploegen, Italiaanse ploegen, bij de laatste 8. Dat is geleden van 2006. Dus Italië, de laars boven... Dan toch wat de kwantiteit betreft in de kwartfinales van de Champions League. Hey, kan ik er iets aan, hè? Ik hoop, Nicola, dat ik het met u een keer mag gaan kijken naar Napoli of naar Benfica. Wat denk je ervan? Gaat dat goed, allee. Ik probeer eens een tol te spreken, net was Vlooms. Hé, ga je even weer Vlooms mee, jongen? Dat was standaard, hè, Nicola. Benzema, nee. Vinicius, oh, trapt over de bal. En Benzema toch nog. Daar is dat toch nog de goal. Hallo, het is een beetje een vreemde situatie. Zoals u kan zien ben ik alleen en dat is eigenlijk niet de bedoeling. Enigszins vervelend, maar ja, Gert is al vertrokken. Hij is enigszins misnoegd, om het zacht uit te drukken. En hij heeft mij gevraagd om een statement voor te lezen dat hij heeft opgesteld. Tot u spreekt Gert Verheijen, de op enkele na beste analist van het land. Na de wedstrijden van deze week tussen Porto en Inter en Real Madrid en Liverpool zie ik mij, in het kader van mijn verantwoordelijkheid, genoodzaakt tot het maken van een statement, wegens een groot gebrek aan kwaliteit en spektakel, het de welke ik onaanvaardbaar acht in het actuele stadium van de Champions League. Er zijn onderste ondergrenzen. Daarom zal ik bij wijze van uitzonderlijke uitzondering vandaag geen analyse geven van de wedstrijd van gisteren. Ik hoop dat mijn oorverdovende stilzwijgen een krachtig signaal zal zijn, het de welke de gekwalificeerde ploegen voor de kwartfinale zal aansporen, om deze niet voor herhaling vatbare slechte vertoningen niet te herhalen en de herkansing die ik in mijn ruimhartige goedheid bereid ben te geven, te grijpen. We spreken elkaar nog, ik zeg geen vaarwel, maar nu kunnen die mannen wel allemaal even de boom in. Tot de volgende keer.